Goedemorgen, Grubbevorst. Het zal jullie wellicht allemaal verrassen en hopelijk ook verblijden dat er voor het eerst in een hele poos een persconferentie plaatsvindt met positieve berichtgeving. Positief omdat we in de afgelopen weken een stijging hebben gezien in de cijfers van Perspectief. Een zaak die de afgelopen maanden onder andere op Facebook en in de mededelingen leek te escaleren. Vooral ook een positieve boodschap, omdat alles wat met dit onderwerp te maken had, tot steeds meer discussie in onze samenleving leidde. Dat lijkt gelukkig nu voorbij. Nu hoor ik u denken, over welke discussie ging dit dan? Nou, daar kunnen wij heel kort en bondig in zijn. Het gaat hier natuurlijk gewoon over de Maas. Het is belangrijk dat mensen niet tegenover elkaar komen te staan. Het feit was namelijk dat er verdeeldheid ontstond over de uitvoering van één van de twee plannen. Er was ook een groep die tegen alle plannen was. Zoals u begrijpt is dit niet constructief. Het is begrijpelijk dat wij als Grubbevorstenaren met deze verschillen worstelden. Hoe langer dit echter duurde, hoe vaker we te maken kregen met weer een nieuwe discussie en des te ingewikkelder het werd om alles nog te volgen. En zoals we al vaker hebben gezegd, de rek gaat er dan uit. En dat merken we allemaal. Ook ik. Wij als OMT-MM, het Outbreak Management Team Mondagmorgen, hebben ons de afgelopen weken gebogen over deze kwestie van 2 burgerinitiatieven. En kwamen uiteindelijk met de volgende geldende adviezen. Per 11 minuten over 11 vandaag. Advies 1. Kies bewust voor deelnemen aan gesprekken. Gesprekken die verbroedering en samenwerking beogen. Of kies voor advies 2. Kies bewust voor aan de kant blijven. Ruim vanaf die plaats ook niemand op met desinformatie of aantijgingen. Daar zullen we hard tegen optreden. U snapt dat wij alleen zo hier samen doorheen komen. En op deze manier profiteren we dan samen, als gezamenlijke groep, van mooie toekomstige ontwikkelingen. Daar aan de Maas. We hoeven het niet met elkaar eens te zijn. Laat dat duidelijk zijn. Maar we kunnen wel met elkaar in gesprek blijven. Na 2 jaar zonder vastenavond merken wij vanuit het OMT-MM namelijk dat het gevoel van saamhorigheid steeds verder weg leek. Het was dus aan ons, als managementteam, om in deze mix van verschillende belangen een verstandige route te vinden. Een route naar een open visie op de Maasweerden. En ik zeg maar gewoon eerlijk, dat was een enorme worsteling. En vooral zonder de joeks die in ieder verbond. Onze boodschap vandaag is dan ook als volgt. Als we door blijven gaan met mekkeren, dan komen we nergens. Als we door blijven gaan met elkaar beschuldigen, komen we nergens. Maar als we doorgaan met elkaar begrijpen en respecteren en proten, dan is Grub nee de klos. Gezichtstation, met ogengroepes wordt het echt begon. Genitation, och plan met de natuur als de bron. Of toch nee, och plannen, wat ken het, wat boeit het? Het gaat toch maar en Gent gaat, kom samen, wat ik denk dan. Ik wil genieten aan de Maas, Maas, Maas. Met mijn gezichtje naar de Maas, Maas, Maas. Laat het Gent toch doen het niet zoals Lom. Gewoon de Maas, Maas, Maas. Ik denk goed na en zeg dan. Willen we door horeca of willen we door toeristen? Willen we door duurzaamheid of kriegen we dat niet? Willen we door vastgoed of geeft dat u verstruimen? Ik
weet niet wat we doen door mij, maar grub is de klos. Ik weet niet of dit plan bedoeld is voor dich en mij. Oh, en alsjeblieft, geef nou toe, we willen dit allebei. Dan toch de ooievaar heeft ons baby's gegeven. Je weet dat ik heel geel wil, maar de kinderen niet leven. Nee, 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 mossa mi amor. We kennen niet ontkennen dat ze bij ons huurs. Ik wil en daad geen woord, als je samenwerken het goed. Laat dat grent toch. Gewoon de maas, maas, maas. Ik denk goed no en zeg dan. Wordt het nou een tweestrijd, weer is door mee gebaat. Wordt het nou op Facebook of dan toch in het blad. Wordt het nou op deze manier, man, wat een chaos. Ik weet niet wat we doen door mij, maar grub is de klos. De ene heeft een livestream en de ander een pleetje. De ene wil een bumpje en de ander een gaat. De ene wil het samen doen en de ander wil het los. Ik weet niet wat we doen door mij, maar grub is de klos. Och plannen, wat ken het, wat boeit het? Het gaat toch maar en grind gaat. Kom samen, want ik denk dat ik wil genieten aan de Maas, Maas, Maas. Met mijn gezichtje naar de Maas, Maas, Maas. Als laatste vragen wij u nogmaals met klem. Houdt u aan de adviezen van het OMT-MM. Zo hoeven wij geen extra beperkingen op te leggen in de toekomst om deze situatie nogmaals onder controle te krijgen. Over precies 111 dagen zal er door het OMT-MM een nieuw weegmoment plaatsvinden waarin eventuele extra maatregelen aangekondigd zullen worden. We willen u namens het voltallige kabinet bedanken voor deze aandacht, voor uw aandacht. En we kunnen alleen maar zeggen, plaghouders. Alaaf.